vivo de gente justo por lograr hope. Pues palabra nan aqui nós trabalhamos cabeça de uma palavra de oração. Nós Teresa, Teresa, o Jesus que está em cielo, alabar, glorificar, santificar, seja o nome, Tata, agora e para sempre, dentro da eternidade. Tata Santo, permitir que a noite, Tata Santo, nos por entregar na bopia ng Tata Santo, turnos carga ng, turnos dolor ng, turnos tristeza ng, e nos perdida ng, e nos fracasso ng Tata Santo. Na bopia nos que postra nos mes e nos que buta tur e peso que queriba nos loma ng Tata Santo. E assim nos porque da limpi baixi Tata. E kasina ko abo por haya, ruimte pa por llena de abo de nós Jesus. Tata Santo, assim nós awe noite nang yunang digno de tabo servidor nang. Recebe da peitivo, Tata Santo, bendicionar o orador, o double porção de o Espírito Santo. Toca su lep nang e perdone su iniquidade nang Tata Santo. La be limpi Jesus. E assim na coabota e é único Tata Santo. Coabe noite lo papia dor de che. Para nós, Tata Santo. Tata Santo, me que pediu também danke. Durante o dia vai acompanhar-nos cada um. Com assim na coabe noite, nos porta presente. Aqui nanang. Para assim nos por escutar mais de Jesus. Bendicionar cada pessoa com a que riba a subir a noite. E essa que nós está pedindo, não para sombra, não está dizendo absolutamente nada, por dona de nós picana. Em nome de Cristo Jesus. Amém, amém. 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 Nós está passando romana para nós cantar de tema. Então, nós, brother Mark, lo vai cantar awe noite. Brother Mark? Yes. Mito um parte feliz, que família de Deus, lava tem fuente, mita limpiar, junto com Jesus, nossa cana seguro, mita parte de família, e família de Deus. Lobo tende nossa bisa, rumanang akinang, tapaso nong ta família, e nos turta uni. Ora unta sufriendo, nos turta sintier. E de cada vitória nos turta gozar. Mitam parte feliz, che família de Deus, lavada em fuente, mita limpiar, junto com Jesus, nossa canas segura, mita parte de família, e família de Deus. Die casa de povo, pe palácio de rei, minta mais estrangeiro, canto novo, mitim. Riqueza eterno, su poder tá de mim. Minta digno de nada, malabase a Deus. Mita parte feliz, que família de Deus,
lava dengue fuente, mita limpia, junto com Jesus nos tacana seguro, mita parte de família, e família de Deus, mita parte feliz, de família de Deus, lavada em fuente, mita limpia, junto com Jesus, nos tacana seguro, mita parte de família, e família de Deus. Amen. Amém. Amén, amén, brother Mark. Dank je pa Antonella Sina. Nos mil disculpa e PowerPoint queda pegar. Se ma brinca com um tiki por fim ma logra bute. Amen. Aí aqui romana. Pero aqui rato nos lo ha waku si sobra tempo nos por herhali. Bom romana? Música antiga. Nós tá si conosco nos de dos cantica, nossa hermana. Sim, hermana Biola. Viola, sim? Boa noite, irmã. Feliz noite, bendição no pastor. Me cantei como te canta himno 655, feliz te cas onda Dios tá. Feliz te cas onda Dios tá. Onda ta reina amor. Una tursu deseo tan de agradar, Señor. Feliz caso na Jesús, paturta apreciar. Grande, chiquito, unito, su nombre alaba. Feliz caso da oración, así estima. Dios su palabra te timo, branca te guía. Señor, láganos tu labor, dime ese acuerdo tan. Úninos tu de 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. y Dios. Amén. Amén. Amen, amen. Amen. Brother Steven. Sì, mi te. Ok. Non
Ok, tem dois que eu digo assim. Não, desktop Steven, we doen ze host. Oké, wacht even. Desktop Steven. Então, host acaba. Of me is a co-host, ja, não tem problema. Ja. Dan me wakker hoor. Ok, vou mirar toch minha pantalla, não? Grande. Toch? Vou mirar minha pantalla? Sim, me mira. Não sei quem queda dentro de mic. Sim, me mira. Ok, dan vou mirar PowerPoint. Ok. Bom, Sim, me mira. Eliana definieer traducir mi Eliana. Pero mi Eliana. nanti sende mic, sono di cosa da me, Argenis, ja, met de camera. Argenis. Do cinema, ja, oké, wara. O camera. Tiffany Poniginang. Pin, nee, waar komt naar Argenis daar hoor? Me tampouco não mirei. Argenis, bo camera. Sí, pone. Está bien, hermano Nan, está bien. Ah, ok. Ok. Bueno, a mí piace un día lian tanteng. Ah, te me lian, me brua cara. Entendemi? Sì. Sim. Me brua cara vede. Não, não tá nada. Isso para mim, assim, dorco, me nossa subi, zumbri para mi laptop, sei. Para mim, sabe como é que Io così va cara dopo seca. ok. Sì, laptop. Guarda, un tigre ma per atrás in teoria. Meu? No, in bij scherm un tigre maar arriba, juist, net, dat die hoor, die is een tigre maar arriba. Juist, inaina, ok. Bueno, so arribar geen so un po' inchiede, so durante mi commissario devo farlo. Commissario devo farlo. Ok, nou een kos. Nos pocanta. Diz candico waar bem? Nós romanchete nos por. Romanchete tem of romanchete mas que canta cantica of ainda standby. Isso aqui. Rumah mira by kanto. Romanchete mira. Mira para por abrir para mais. Yeah. Ele boleh ser aberto. Ya. Aproveita aí, cantica. Ok, me tiene aqui. Cada dia Cristo tá meu amigo. Eta mi consuelo del dolor. Confiad en su amor eterno. Eta quita ansia y temor. Riba tu reta mi salvador. Su perfecto paz meeting our ten su amor tan grande y infinito eta duna sempre è mio. Cada día Cristo está esperando para mi gozado y comunión.
Eta proteja mi di peligro, mita entregue mi corazón. No por ti, que un amor más grande, tú eres de mi buen Salvador. Den menester es siempre te ayuda a mí. Mita confiar en su gran poder. Oh Señor, ayúdame cada día, pa mi viva, pa vos glorioso. Den el mundo aquí bota mi guía, mi que cana aquí cubo, mi tacón dembo gran justicia, dembo gran misericordia so. Oh Señor, ayúdame en mi vida, pa mi gana alma ng pabo. Amén, amén. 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 Tremendo. Ok. So, espera yo que nos rumang lo llega. Si no, no está kumisa. No stay. Stay? Ok, legami wakbo camera. Pin, ok. Metimos Antur 2. Ok, legami check. Is volting rato aqui, ok. Steven, prometo você que o me diz, espera, ik kon uit je rato. Meer rumah Eliana kalo, oké, eventjes. Ok, agora metimos Antur 2. Juist. Oké, rumah Bob is een mic back. Steven. Sim, Steven, botei? Vou abrir o mic back. Sim, ok. Dame mais aqui, mais aqui. Ok. Tem que alguém de bula só ali, não sei aqui. Yes, me dizer isso aqui. Tremendo. Anteriore non sta bem. Pone paranca sali. Assim me contaram, mano. Ok, devo assim aqui. Tremendo. Bueno, ok. Yes, the costa nice. Ok. Bueno, feliz noche, mi hermano Tour. Un buon mini un día más. Wanneer we graven? Sí, cloud, ¿no? Pone the king to... Recording in progress. Ok, tremendo. Y ahora nos voy a poner aquí, ¿no? Ahora se va a ver que trove aquí, ¿no? Sí, ok. Bueno, vosito, aquí. Bueno, feliz noche, mi hermana. Nos te ave. Un día más na de 3 temas. Nos te beijis chep un tiki ding die 2 temas. Después nos está continua eigenlijk ding die 3 temas. Un saludo también mi hermana. Un en Cristo Elian. Bom bini. Te voy a traducir, no sabe, me sabe porque comida el público. Hallo allemaal, boa noite. Ja. Bendición. Bendición, anterior nos ting nos rumang argenis. De comida urbana. Sim, de minha parte também feliz e doce a noite para cada presente. Welcome conosco.
Nós estamos sumamente contentos com a noite e nós por ter parte mais de ensaios. A graça de Jesus. Amen, amen. Tremendo. Danke, mi Roman. Ok, nós também arranca sali com o tema AWE número 3. Gaan gelijk aan de slag met thema nummer 3. Juist. Qual te titula Lantando e Cerrando a Muralla de mi matrimonio, de círculo sagrado. Wat vanavond is opstaan en het sluiten van de muren van mijn huwelijk in de heilige cirkel. Yes. Una bota ainda. Yes, de contexto di santuario, no? Una bota ainda. Alright. Agora, Nós estamos escutando em romano, Steven. ela cai fora, você me diz onde com. Ok. Sim, é por abrir o mic. Su mic abrir. Vai abrir? Uhum. Ok. Nós não escutamos. Não, tem problema técnico chiquito aí, nós não estamos escutando, irmão. Se engano, está aqui que esse aí tá, ó. Sim, nós vamos que sei. Abre o mic cera. Sim? Papi, wo. Papi. Ba fo sali fo subir back. Não tem nada que você bisa, meu irmão. Não, não está entendendo nada. Yeah. Mas tem que ba echt subir back. Sim. Ok. Sim, eu tenho que baixo. Espera que o. Ok. Estou a ver uma rato. Sim. Paciente, minha irmã. Quando tudo passa, quando não está em nós, né? Correto. Quando é imprevisto. Você não está traindo nete, pero depois dá. Ok. Vai com o papai, o Michael, o meu irmão? Agora? Ja. Sim, agora sim. Ok. Agora eu me tenho mirado. O ax me tem mirado aqui. Onde está o? Até aqui. É estupendo. Ok. Agora que eu subi o telefone. Sim, passou. Não sabe quantas onde ele vai me laptop. Ok. Lá me fixa isso aí. Minha câmera cambia. Um rato. Só aqui ele vira outro. Nada, não sei direito, aí. Me double check. Agora me diz um rato, romano. Yeah, ok, me tinha assim aqui. Assim aqui. Ok, me tinha assim aí. Agora, ergens wat je sende sua câmera back para meu wak. Se diz que é domingo. Ok, ergens que é domingo. Tremendo. Bueno, eu ahora nos tenho nos verán que sale ahora. Bueno, prometo que nós começarmos com uma palavra de oração. Voordat we beginnen, zullen we een woord van gebed uitspreken. Juist, ik heb mijn irmã Argenis por dirigirnos de uma palavra de oração. En ik wil broeder Argenis vragen om ons in gebed te brengen. Yes. Amen. Laten we ons reza. Laten we bidden. Nos bom Deus, staat eterno, que te move em altura nan di cielo. Onze goede God die in de hemelen zijt. Nós te agradecemos para uma noite mais que Abba permitiu, Deus. We danken u voor een avond die u ons weer toestaat, Heer. Danke, Senhor, que boa essa noite que dia mais possível para sina que o pueblo possa escutar boa palavra hoje noite. Dank u wel dat u deze avond dit weer mogelijk maakt, zodat wij uw woord kunnen bestuderen.
Nos bom Dios, nos te pedimos para por limpiarnos y purificarnos de toda injusticia. We vragen u, Heer, om ons te reinigen van alle ongerechtigheden. Todo pecado, todo cosa que nos comete contrario de voluntad. Alle zonden die wij hebben begaan, die tegen uw wil zijn. Limpianos de tal manera que nos por presentarnos mes delante de Dios. Reinig ons op een manier dat wij ons kunnen presenteren voor uw aangezicht. Y el único cosa que nos te pedimos hoy noche está guía el programa aquí de inicio te fin. En het enige wat wij van u vragen is of u deze programma wil leiden van begin tot eind. Donanos doble porción de vos Santo Espíritu. Geef ons een dubbel portie van uw Heilige Geest. Taco el lepnan de Steven. Wees met de lippen van Steven. Taco el lepnan de nos romano que ne também traduzir para nós hoje noche. Wees ook met degene die gaat vertalen. Y taco mi mes personas, Señor. En ook met mij. Y con cada presente que a conectar en la plataforma aquí. En met ieder die vanavond aanwezig is op deze platform. Preparar el terreno de nos corazón para que nos por recibir la palabra hoy noche con gozo. Voorbereid onze harten zodat wij het woord die u tot ons wil spreken vanavond plek kan vinden in onze harten. Que nos te pide in nombre de Cristo Jesús. Want dit alles vragen wij in de naam van uw Zoon Jezus Christus. Amen y amen. Amen. Amen en amen. Yes, danke miro Margenis pa palavra de oração. Bedankt u Arsenis voor het woord van gebed. Yes, kubagia nos ding palavra de oração. Ok, laat me poner assim aqui. Laat ik het zo stellen. Wanneer ze bisa hoy, ayer pergunta nang nos hago tin hopi pergunta. Zoals we gisteren al hebben besproken, we weten dat er heel veel vragen zijn. Ja, espero mesmo cosco Dios, of lá poner assim que Dios ha creado o mundo em quanto dia? In hoeveel dagen heeft God de aarde geschapen? De dia? In 1 dag? No, Dios não crea o mundo de dia. Nee, God heeft de aarde niet geschapen in 1 dag. 6 dias. In 6 dagen. E de 7 dias ele sossega. En op de 7e dag heeft hij gerust. Dus we não po expect que nos cover turcos de tema. Dus je kan niet verwachten dat wij alles in 1 avond kunnen dat we alles kunnen bespreken in 1 avond. Ja, especialmente nós tem algum tema não para cover tur e pergunta não que lanta ding Daarom hebben wij verschillende thema's om alle vragen die er zijn te kunnen beantwoorden. Correcto. Dus met de imaginami hopi lo punto wel Steven mi que sapa caba was met de soltero mi que sa kimi quasi or met die busco om vrij. Ik kan me voorstellen dat heel velen willen vragen of willen weten of zo snel mogelijk willen weten wat de antwoorden zijn op hun vragen, want ze willen heel graag in een relatie. Ja. Sim, não que começar uma relação, pero como, quem? Ze willen een relatie beginnen, maar wie, hoe, wat? Yes. Ok. Door que nós estudando o matrimônio através do santuário. Doordat wij het huwelijk aan het bestuderen zijn door het heiligdom. Logo bij compreender precies quem moet busca como bo vrij. Zul je precies kunnen weten wie je moet zoeken als vriend of vriendin. Juist. E depois para bo chegar na matrimônio. En uiteindelijk die naar het huwelijk zal leiden. Oké, dus pagatino ora nos estudia aqui, para nos coerobes. Dus let goed op tijdens deze thema, zodat je niet de verkeerde keuzes maakt. Oké, ayer nos queda no altar de sacrifício. Gisteren waren we gebleven bij het offeraltaar. Juist. Anteriormente, lagami bij un rato de Marcos 10, miro Margenis, Marcos 10, versículo 18. Laten we even gaan naar Marcus, hoofdstuk 10, vers 18. Yes. Ons bij naam se ook. 10, 18, juist. Toen ons bij aqui ko palavra de Deus te nos. Laten we kijken wat het woord van God tegen ons zegt.
Ok, te bisa y Jesús apuntre, pa kiko bota yamami bon, ni un ende nota bon, sino Dios so. Amen, de verdad. Nieuw einde not de bon, sino Dioso. Niemand is goed, alleen God. Esposo not de bon, Man is niet goed, esposa not de bon. de vrouw is niet goed. Nos in general not de bon. Wij allemaal zijn niet goed. Dioso de bon na primeiro lugar. Alleen God is op de eerste plaats goed. Ok, dus awo, que saki na mente o, Dus met dit in onze gedachten, banco me in Santiago 5, versículo 16. laten we gaan naar Santiago no holandês. Jacobus. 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 Jacobus hoofdstuk? 5, Ja. 5, 16. Jacobus hoofdstuk 5, vers 16. Juist. Ok, nós tivemos aqui de visa. 5:16. Juist, nós tivemos aqui que de visa. Pensei, confessar vosso picanan na outro, e assim oração para outro, para vosso guardo curar. É oração efetiva de ende justo por lograr opi. Nou, oké. Dus confessava su picanan uno na outro, ok? Esposo e esposa, e indivíduo na Cristo. Confessar o picano so di con, aí eu. Tu fez, ok, daar vai no. Si può ripetere trovo? Ok, sì. Sì. Pensei, nós temos que confessar nos picanan uno na outro. Daarom moeten wij onze zonde naar elkaar. Boy, oh boy. Ja, confessar, confess. Sim, na holandês tá bom. Entendeu que tu lembra como a palavra confess? Yes. Estou buscando o texto também por Yes. na holandês. Okay. Nota perifame. Ja, Jacobus 5:16, juist. Dus we moeten onze zonde aan elkaar bekennen. Juist, correto. Ja. Ok, então, Kiko, dus de outra palavra para nós porém cura. Om genezing te krijgen. Correto. Começando na quem? É esposo, é nambo. Te beginnen bij wie? De man. Ok, mesmo que Cristo eigenlijk asali entregar sua vida para sua esposa. Net als Jezus zijn leven heeft gegeven voor zijn vrouw. Deus atoma a iniciativa promê. God heeft als eerste de initiatief genomen. Pensei, é homem tem que tomar a iniciativa promê. Daarom moet ook de man als eerste de initiatief nemen. So die kon, é homem moet worden considerado como a high priest, a priester die é sacerdote. De man wordt beschouwd als de hoge priesters van het huis. Sacerdote, juist. Então, pensei, mensen de verwacht para nós salir dale stap. Men como Cristo salir dale stap. Dus dat verwacht hij ook van ons, zoals Jezus dat heeft gedaan, dat wij als mannen ook de eerste stap nemen. E a esposa de seguir haciendo mesmo coisa. En de vrouw volgt en die doet hetzelfde. Então, ora é sanação lo toma lugar. En dan zal er genezing plaatsvinden. Sanação para um matrimônio. Genezing voor hun huwelijk. Sanação entre abo com Cristo. Genezing tussen jou en God. Entre abo e o próximo. Tussen jou en je naaste. Juist. Ok. Dus de outra palavra, door ik começar assim, Dus met andere woorden, door zo te beginnen. e door ik confessar nos picanan, En door onze zonde te bekennen. nós te mira eure eco a wornos not bij wak e problema mas como problema. Dan zullen wij zien dat we het probleem niet meer zien als probleem. Pero sino solamente como algo que abini entre nós. Maar alleen als iets wat tussen ons in is gekomen. Para perfeccionar nos karakter nan. Om onze karakters te perfectioneren. Juist, que men die awo, junto nós também trago, ribesunto. En nu gaan wij samenwerken
aan de situatie. Juist, we zo prueben aan de bing, den bieden die hen para perfeccionar ons karakter. Ja, want problemen komen in onze leven om onze karakters te verbeteren. Ja, dus tante moe come hombre me se confessar een picana e abandonar een picana. Zowel de man als de vrouw moeten hun zonde bekennen en achter zich laten. Juist. Dus wanneer ze meer beschrijven trove, is Dat santuario. representeert het heiligdom. Ok. Kiko te worden, kiko master tu lugar no altar de sacrificio. Wat gebeurt er nog meer op het offeraltaar? E vet, nossa cara, e vet me se wordt kima. Het vet moet verbrand worden, weten we dat nog? E vet representa pica na primeiro lugar. Het vet stelt de zonde voor. Ok, pero e vet também te para orgulho. Não é verdade? Maar het staat ook voor trots. Juist. Klopt dat? Ok, waar no rato, prometo nos continuar. Bang Efesios 4:32. Voordat we verder gaan, laten we teruggaan naar Efesiën 4, 32. Sim. 4, 32. Juist. E depois nós temos back na e vet, com orgulho. Daarna gaan we terug naar het vet en de trots. Ok, por sombra, wak, que tal se e hombre bise wel ela confessar cabo um paribe, pero toch ela quer assim menko. Want wat doe je dan als je echtgenote zegt, hij of zij heeft haar zonde bekend, maar die blijft dezelfde dingen weer herhalen. Wat moet ik dan doen? Ok, Banco Efesios 4:32. Ja, laten we dan kijken naar Efeziërs hoofdstuk 4, vers 32. Que devisa? Y sea cariñoso con otro, misericordioso, perdonar otro, mescos con Dios de Cristo también a perdonar vos. Amém. Mire, que me seja com carinhoso com o outro. Então, com Deus. We moeten aardig zijn naar elkaar toe. Juist, ok? We zullen com Deus também a perdonar-nos, não é verdade? Waarom? Want God heeft ook ons vergeven, toch? Ok, dus in mesmo com Deus te deal comigo. Dus dezelfde manier dat God met mij omgaat. We também me se deal com outro de mesma forma. Zo moet ik ook met mijn naaste omgaan. Esta com minha pareja. Oftewel met mijn partner. Ok, laten we kijken Lucas 17:3. So, laten we kijken naar Lucas 17. Vers 3 en 4. Ok, me avisa. Vers 3 en 4. Ok, me dá prova de hora. Sim. Ok, sim. Lucas 17, versículo 3 e 4. Lucas 17, vers 3 en 4. Ok, dus ejemplo punto, pero Steven. Want men kan vragen, maar Steven. Wak, mikasa afaya awe, ayera, antayera. Mijn partner is in de fout ingegaan. Vandaag, gisteren, eergisteren. Quanto biamas me tenho seguir perdonar, Steven? Ta basta wo. Hoe vaak moet ik hem of haar nog vergeven, Steven? Het is klaar nu. Ok, kwepami, Lucas 17, 3 e 4. Laten we kijken naar Lucas 17, vers 3 en 4. Visa, tiene que dar. Si un man peca, reprende, y si arrepentí, perdone. Y si peca, siete via padia contra vos, y volve cerca vos siete via avisando, me te arrepentí, perdone. Ufa, felo. Wat Jesus dice? Zie je wat Jezus zegt? Si peca, siete via padia. Als hij 7 keer per dag zondigt. Que siete significado in profecia? Wat betekent 7 in de profetieën? Of 7 in creação? Of 7 in de schepping? Completo, não é verdade? Plenitude. Compleet. Volheid. Que men de outra palavra, perdone te vai. Dus met andere woorden, blijven vergeven. Então, ja, vou te me avisar, pero aceita Deus, Steven, não está rende.
En jij kan tegen mij zeggen, ja, maar dat is God, Steven. Wij zijn mensen. Quanto bebo que para Dios perdona avo? Hoe vaak wil je dat God jou vergeeft? Porque para Dios perdonava 5 vezes, então de 6 vezes condenado vai perder? Wil je dat God jou alleen 5 keer vergeeft en dan de 6e keer niet vergeeft en dan ben je verloren? Wat que Dios está capaz de hacer? Vamos prometer Juan Kijk, 1 versículo kijk, wat 9. God, kijk wat God toe in staat is om te doen. Dan gaan we kijken naar Prometer Juan in Johannes 1, capítulo 1, versículo 9. 1 Johannes 1 vers 9. Yes, wat con Dios te deal conosco como individuo en el santuario. Kijk hoe God met ons omgaat als individuen No in het momento, heilige. yes, no momento que nos llega para delante del altar de sacrificio. Prometo Op het moment dat wij voor het altaar of voor het offeraltaar komen te staan. Ok, que te avisa? Si nos Ok, wat- confesar nos picanan, eta fiel y justo para perdonarnos nos picanan y para limpiarnos de tur injusticia. Tour injusticia, que men, Alle ongerechtigheid wat we hebben gedaan. que me asusta si nos limpi, ve como si fuera nunca nos peca. Dus God is in staat om ons zo schoon te maken alsof we nog nooit hebben gezondigd. Juist, het visa we de tieren nos picanen de fondo de la man. Hij gooit onze zonde in de diepte van de zee. Pa no coordenan nunca y jamás. Om ze nooit meer te herinneren. Nooit meer. Ok, te pensé también esposo y esposa. Daarom ook man en vrouw. Ahora nos llega al altar de sacrificio. Als ze voor het offeraltaar komen. Kopikanan awardu confessa ayanan. Dat onze zonden zijn bekend. Nos tingulaganan ayanan. Dan moeten we ze daar laten. Y no cuenan vincunan beacariva. En we moeten ze niet weer terug meenemen. Pues Dios tampoco anda así. Want God doet dat ook niet. Agora, que tal si el pensamiento amargo bolelante de mi mente? Maar wat als die nare gedachten weer opkomen in mijn gedachten? Pues ak Steven, mi no puedo ayudar, e cos que la hace te queda bien de mi mente. Want kijk Steven, ik kan er niks aan doen. Alle slechte dingen komen weer terug in mijn gedachten. 2 Corinthians 10 versículo 5, que pa mi rato, até arriba screen. Laten we kijken naar 2 Korintiërs 10 2 vers 5. 10 vers 5. Yes, nou, 2 Korintiërs 10 vers 5. Ja, so vai direct straight to the point. Kimi tengo hace que pensamento na hora na lanta. Wat moet ik met de gedachten doen als ze weer opkomen? Y para destruir especulación y tur arrogancia, kutawardo lanta contra el conocimiento de Dios. Y bando den cautiverio tur pensamento, para asinan obedecido na Cristo. Amen. Que me andi mi tinko iba e pensamento na e konan kalante de mi mente e back na Cristo. Amen. Dus ik moet al die gedachten die weer omhoog komen, moet ik allemaal terugbrengen bij Jezus. Juist. Ok. Dus agora, na e altar de sacrificio. Nu gaan we naar het offeraltaar. Juist. Waar arriba screen? Kijk in op het scherm. Ok, dus het bisa, pues, Kiko e pareja me se corta kita fode en caso aqui. Tu dos. In dit geval, wat moet het paar moet dan wegsnijden? Primeiro lugar, no se deal com a In de eerste plaats hebben we gisteren over gehad. Nam próprio caminho da nan kuta trece destrucção na matrimônio of na relação com Cristo. Hun eigen wegen die ervoor zorgt dat ze Kuta destruir no matrimônio. sí, ve para la destrucción. Het verbreken van hun huwelijk of Juist. hun relatie met God. Correto, thanks. Ete visa o. Punto número 2. E orgulho e e ami. De trots en de ik, Meester guardo laga também na e altar. Nesse corte Die que te moet- fo. die moet ook afgesneden worden en achtergelaten worden bij de altaar. Juist, que men die
pareja wo, of individuo wo. Nou kijken we naar het individu Zie of je het paar. juist, zie je avanza e vet met se waarde kima. Als ze verder willen gaan, dan moet het vet verbrand worden. We zouden trouwen, sinan keer dat, sinan no wa kime vet, Want als ze het vet niet verbranden, sunku no ke, degene die het niet wilt, ta queda para ne altar e tinku bira back. En no consegue avançar. die blijft of bij de altaar staan of die moet terugkeren, maar die kan niet verder gaan. Correcto. Agora, me skip um pari parla em visse aqui. Ik wil dit met je delen. Ok. Sowieso depois do seminário, Na deze bijeenkomsten yes, nós lo sigue com pari estudio mas, zullen we volgen met een aantal studies. we são bij altar de sacrifício que te hopi profundo, me no po queturcos awe. Want deze altaar gaat heel diep en dat kan ik niet allemaal vandaag met je bespreken. Yes, dus de outro tema nós lo vai tiki mais profundo den e parte de altar. So me tenho que avançar. Ja, ik moet nu verder, dus in een ander moment gaan we verder en dieper in het altaar. Ok, laten we ons den testimonio para la iglesia toma 1. Laten we kijken naar Testimonies for the Church. Yes, ok. Eerste boek. Yes. Laat me just een parte abou eigenlijk na Korah. I can't see. Ok. Inglês de chiqui. Ok. Het is een ding hopi familie en miserabel die typo aqui. Er zijn heel veel ellendige families van deze type. Den tour e fila die observador die sábado. Wat kika de fila? Rij. Rij. Ja. Blik? Rij. Oh, oké. Er zijn veel ellendige families van deze type in de rij voor het houden van de Sabbat. Zie, dus fila die Degene die de Sabbat juist. bewaren. Correcto. En dat is een angelanta hier bij een notitie die vergüenza na cielo. De engelen brengen een schaamtevolle bericht naar de hemel. Y el ángel registrador hace un registro de turcos. En de engel die alles noteert, maakt een notitie van alles. Que me de otra palabra, en lo cual que a mí hace de mi matrimonio. Dus met andere woorden, wat ik doe in mijn huwelijk, Juist, ta guardo registra dingen boeken aan die cielo. dat wordt geregistreerd in het boek in de boeken van de hemel. Y me también topa con el back dingen die divisio. En het zal terugkomen in de dag des oordeels. Pa vos mira, presença visayera, e co que ta verdad presente nos estudiando aqui, não? Daarom heb ik het gisteren al gezegd, we zijn de tegenwoordige waarheid aan het bestuderen. Ja, dus nunca pensa que o assunto de matrimônio aqui tá algo gewoon bijzaak. Dus denk niet dat deze studie over huwelijk bijstaat. Of ik bedoel het heiligdom. Het tem a ver com a mim e a sua salvação. Het heeft te maken met jou en met mijn redding. Ok, agora. Het bisa no Senhor na altar de sacrifício. Het zegt tegen ons bij de offeraltaar. Vamos com Romanos 2, versículo 1 e 2. Laten we kijken naar Romeinen 12, vers 1 en 2. E nós também mira para sombra Kiko ave Deus te verwacht die homem e mulher. Hier gaan we zien wat God eigenlijk van man en vrouw verwacht. Dena relação para com o outro e para com Deus. In hun relatie met elkaar en met God. Romanos 2, 1 e 2. Ok, lá em Ante bisa? Ja. Pese imita roga boso rumanang, pa medio de misericordia nang di Dios, pa presentar boso curpa nang como sacrificio nang vivo y santo, aceptable para Dios,
qual tá vosso serviço espiritual de adoração. E não seja conforme o mundo aqui, mas seja transformado para meio de renovamento de vossa mente, para você por comprovar que é bom e agradável e perfeita vontade de Deus. Ok, tremendo. Maar de outra palavra, nós é homem e mulher, mas te worden transformar, na mente, mas te worden transformar. Dus zoals wij zien, de man en de vrouw, hun gedachten moeten veranderd worden. Juist. Então, também na mesa começa a outro dia, momento e para adiante. En ze moeten vooruit kijken. Sim, para o outro. Oh, in relatie met elkaar. Como criatura novo perdonável. Als een nieuwe schepping die vergeven is. Ok. Pues, agora, me te bula vai aqui não. E te bisa, pues, se turcos vai bom, logicamente, se é pareja, tur dos aceitar, na condição. Dus als beide zij de echtgenoot en de echtgenote hun fout hebben bekend en alles goed gaat. Juist, não confessar cada die não picanan. Als ze allebei hun zonde bekennen. E não a permitir e vet worden queimar op altaar. En ze hebben toegestaan dat het vet verbrand kon worden op het altaar. E ora e não por avançar na seguinte parte. Dan pas kunnen ze verder naar de volgende stap. Juist. Agora, para sombra, é assim que diz aqui não. Deus que topa e pareja uiteindelijk dingen lugar santíssimo. Want God wil het paar ontmoeten in het heilige der heiligen. Juist. Porque tur orgulho me se bij plat. Daarom moet alle trots helemaal plat gaan. E ami me se muri na e altar, hombre moe. Het ikke moet sterven op het altaar. Juist, voor de vrouw en voor de man. Juist. Of abo, den relatie pa com Cristo. Se você solteiro. Jouw relatie met God als je vrijgezel bent. Juist. Tu rende, solteiro, no solteiro, tu tem que passar no altar e sacrifício. Dus alle personen, vrijgezel of in een relatie, iedereen moet langs het offeraltaar. Ok, agora. Escucha bom agora. En nu goed luisteren. Agora que nós chega no altar aqui, nós está passando o altar e sacrifício, se tu gosta, ok? Nu dat we voorbij gaan aan deze altaar, als alles goed is gegaan. Nós temos que seguir marcha com Cristo Jesus, seguinte muevel, ne seguinte muevel. Dan moeten we verder wandelen met Christus naar het volgende meubel. Juist, por sombra a palavra da Bisa é nós temos que seguir el lamchi onda kuebai. Want het woord zegt, we moeten het lam volgen waar hij ook heen gaat. Ok, então agora, dentro contexto aqui, é de 3 temas da drenta. En nu in deze context gaan we beginnen met thema 3. Dus agora nós também sim, nós temos lanta e cera e muralha de meu matrimônio. Want nu gaan we leren hoe wij de muren kunnen weer opbouwen en de gat te sluiten van je huwelijk. Tem é círculo sagrado. In de heilige cirkel. Dus die kon wak, Lucifer estava data ding el lugar santíssimo, escucha bom. Want kijk, Lucifer was in het heilige der heiligen. Pero ora orgullo a subir su corazón. Maar toen er trots kwam in zijn hart. Onde Lucifer vin termina. Waar is hij geëindigd? Pa fo de santuario. Buiten het heiligdom. Depois nos 5, PC Pablo bisa, amita muri diariamente, tur dia. Daarom zei Paulus, ik sterf elke dag opnieuw. Ave bo porta bom com Jesus. Vandaag kan je goed zijn met Jezus. Pero amanhã bota pa fo de Jesus, se bo permitir, se bo la Jesus umambai. Maar morgen, als je Jezus hand loslaat, dan kan je niet goed zijn met je relatie. Juist, depois é algo diario, algo di tur dia. Daarom is het een dagelijkse iets van elke dag opnieuw. Juist, lo que va a ser yera ta yera, ave ta conta.
Wat je gisteren hebt gedaan is achter de rug. Wat je vandaag doet, dat telt. Pensei, ave Dios te recordarnos que su caminda ta dinge santuario. Daarom herinnert God ons vandaag dat zijn wegen in het heiligdom zijn. Y este grande, quinta manera Dios. En hij is groot. Wie is als God? Ok, agora. Dus para uma persona por reconciliar com Deus. Dus voor een persoon om het goed te maken met God. Ok. E meester sumiti turpica mescos com a pareja também. Tinko assim. Dan moet diegene al zijn zonde achter zich laten, net als het paar. Para por bem reconciliação. Dentro dos corações. Zodat het weer goed gemaakt kan worden. Juist. Dus todos een base individual. Allebei op een individuele basis. Meeste direito na relação com Cristo. Moet hun relatie met God goed maken. Of como pareja. Of als koppel. Se não te queda, para fora de santuário. Anders blijven ze buiten het heiligdom. E não te muri of perecer sem worden reconciliar. En dan kunnen ze verloren gaan zonder dat het goed is gemaakt. Correto. Agora, para nós mirar com sério é assunto aqui também, irmão, estima. Om te kunnen zien hoe serieus deze zaken zijn. Ok, wat que cita aqui cuidadosamente. Laten we kijken naar wat er op de scherm Ja, is Adventist Home, pagina 100, paragraaf 1. Adventist Home, pagina 100.1. Ok, wat que dice, maneira tur outro die é bom donan de Deus. Zoals alle andere goede gaven van God, Confia na custodia de humanidade. die aan de mensheid is toevertrouwd, Matrimônio a ser pervertido para picar. is het huwelijk besmet geraakt door zonde, of met de zonde. Juist, pero waka o. Ito bisa o, pero ta e propósito de evangelio. Maar het is het doel van het goede boodschap Para restaurar su pureza e boniteza. om zijn puurheid en schoonheid weer te herstellen. Que me wak, jamás y nunca nos por duna counseling, meneer se bisa yera. Dus nooit kan je een raad geven Sin e consejero maravilloso. zonder deze geweldige raadgever. Nos mester de Jesus de nos vida padre junte, nota bij outra maneira. We hebben Jezus nodig om deze situatie te verbeteren. Het kan niet op een andere manier. Pareja ng individuo ng mester de evangelio awe. Koppels, vrijgezellen, zij hebben deze raadgever nodig. Para restaurar su pureza e su boniteza. Om zijn puurheid en schoonheid te herstellen. Ja, is tremendo. Agora, abogo nos sais aqui, En nu dat wij dit weten, nós trabalhamos trobe de Adventist Home, gaan we weer kijken naar Adventist Home. dengue página 179, paragraaf 2. Pagina 179, paragraaf 2. Então, bisabo de forma aqui, assim aqui. Imagina círculo grande. Ok? Stel je een hele grote cirkel voor. Voor de bordo de qual tem hopi linha te corre bijna e centro. En vanaf de rand gaan er allemaal strepen naar het midden toe. Mas e linha aqui te llega, mas se llega a centro. Hoe dichter het bij het middelpunt komt, Juist. Mas cerca nanta de na outro. dan komen ze ook dichter tot elkaar. Ok, dus o evangelho is solamente com direito matrimônio. Dus alleen het evangelie is wat het huwelijk kan herstellen. Pensei ayer, pode ser lo que me avisa a zona estranho. Daarom kan het misschien raar klinken wat ik gisteren heb gezegd. Pero pensei me avisa, nenhum gente que não tinha conhecimento de santuário não pode pareja na reconciliação.
Ik heb gezegd dat niemand die geen kennis heeft van het heiligdom, kan iemand raad geven of een huwelijk helpen herstellen. Juist, anche te parse kunanga herstel bira bongo otro. Ook al misschien lijkt het alsof ze hersteld zijn en goed is dat alles goed is gegaan. Lagun problema bingen do de sa kwantording. Als er weer een probleem opkomt, dan zul je zien wat werkelijk Juist. aan de hand is. So wake de visa de ministry of healing aqui não. In Ministry of Healing lezen wij. E evangelho é maravilhoso simplificador de problema na vida. Wait a minute. Yes. It's super duper klein. Okay. Stretch. Het evangelie is een mooie. Sorry mensen, heel even goed lezen om het zo goed mogelijk te kunnen vertalen. Yes. Dus het evangelie is een hele mooie manier om de problemen van het leven simpeler te maken. Si é duna atenção na sua instrução, se nós duna atenção. Dus als wij aandacht geven aan de instructies die gegeven worden. O evangelho clarifica hopi perplexidade. Dan zal het evangelie heel veel moeilijkheden duidelijk maken. E salva nos voor die hopi error. En het zal ons ook redden van heel veel fouten. Ok, la mi bula vai ne parte heel. E les aqui tá necessário para esnan kuting e responsabilidade para escolher um caso. Deze lessen zijn noodzakelijk voor degenen die het verantwoordelijkheid hebben om een huis te zoeken. Ok, maar mire, dus é gente solteiro que casa, está buscando um caso, toch? Dus de vrijgezel persoon die die een relatie wilt, die is op zoek naar een huis, toch? Que me este prome? É homber of MW of evangelho? Wat heeft die persoon nodig? De man of de vrouw of het evangelie? Evangelho, toch? Het evangelie, toch? So você ali busca um bom sata quem moet busca? Want als je gaat zoeken naar die man, je weet niet naar wie je op zoek moet. Se você busca ende mover bom sata quem moet busca? Als je naar een vrouw op zoek gaat, dan weet je niet waar je naar op zoek moet. Dus de botinko bij het evangelie wat você ta kwata quem te kwate zoom. Dus je moet eerst naar het evangelie, zodat je weet wie degene is. Dios te nos enseñador, amen? God is onze leraar. E é conoce e fim deste princípio. En hij kent het einde vanaf het begin. Correct, dus ete mire quem te fit commissie of no. Hij kan zien wie goed past bij mij, ja of nee. Ete bisa mira mi te bisa boso di antemano. Hij zegt, kijk, ik zeg het jullie van tevoren. Pa promeco e soso de, pa oraco e soso de boso pokere. Dat zodat wanneer het gebeurt, dat jullie kunnen geloven. Juist, de nos misterios de nos coemento, man. Daarom hebben we Jezus nodig in het keuze maken. Wake de visa, no laga nan desviadi e meta supremo. Laten ze niet afdwalen van het uiterste doel. Oké, no, de visa, laga nan corda cu e cas ribatera meseta un simbolo. Laten ze onthouden dat het huis op aarde een symbool. Oké, e een preparação para e cas den cielo. En een voorbereiding moet zijn voor het hemelse huis. Vida ta un school de treinamento. Het leven is een school waar je getraind wordt. Voor die kwam maior nang iuna me se grado na escola alto de mansión de Dios. Wow. Ayuda en buteatro. Ja? Ja. Vida, ta un school de treinamento voor die kwa. Ja, voor die kwa. Maior nang iuna. Esta chiquimina te mirepo. Ah, ja. Pues sí, sí, pero repitiendo, Ok,
Bieden een school die treinamento. Leven is een training, opleiding, Voor die kwam major ng iunan. waarvan ouders en kinderen Meester gradua na school halto. moeten Gradua. met de hogescholen moeten behalen Den e mansionan di Dios. in de woningen van God. Correcto. Dus eigenlijk is koemento want de paloko ik te bij man. Hoop je die nou als een fout? Wij maken heel vaak deze fouten. We maken gewoon zomaar een keuze. Juist, pues nós também mucho meta bonitas. Ah? Want we zien dat meisje is mooi. Het is leuk. Het is tutti. Hij is leuk. Ze is schattig. Ah, e gai também, but é muito ena também de bisa ture palavra a mim pobisa não. Sim, a mim pobisa não, mas onde me corte pida vídeo e share bisa tá estima do agombo. Ja, weer dus mino De po meiden sim, de gebruiken laga ook deze- Elian mes bise. deze woorden. Ja, de vrouwen gebruiken ook deze woorden om het aan een man, tenminste over een man te vertellen dat hij mooi is, hij is knap, hij is stoer. Dus Ja. Steven zegt hij kan het niet gebruiken, want anders gaan ze alleen maar dat stukje van de video afknippen en dan zullen ze zeggen, ja zie je, Steven kijkt naar mannen. Ja. Ja, mas dan hoop ik weer dat ze ko internet, hè? Je moet heel voorzichtig zijn met het internet. Juist, pues het bisa yore e causa di division e discordia den família não. De oorzaak van scheiding en oneenigheid in families en in de kerk Juist, dat is separação de Cristo. is scheiding van Christus. Se door die hala cerca Cristo nos está acercar na outro. Het is door terug te komen of dichter bij Christus te komen dat wij ook dichter tot elkaar Pues, zullen komen. juist, es secreto de unidade verdadeiro den igreja. Het geheim van ware of echte eenheid in de kerk E den família, nota diplomacia. en in de familie niet diplomatie, Ni manejo, ook niet management, ni un esfuerzo sobremano. ook geen super power Esfuerzo, ja. eh, Sim. Je weet het wel. esfuerzo. Juist. Het visa Espanha palabra Moeite. moeite, te cosa, juist. Ja, wel. Ja, pas surpassar dificultad nan, Om moeilijkheden te overwinnen. mas que lo tem hope die saki passi, zit seguro. Maar toch is het wel, We moeten dat is doen. is veel Ja. van dit nog. Het is nodig, juist. Pero si no unión con Cristo, Maar de eenheid met Christus. correcto, pues empecemos a visayeren, het wak hopi ende lo averwacht ko e seminario aquí. En dat heb ik gisteren gezegd. Heel veel mensen hebben verwacht dat door deze seminars Ja, is no solo vai para ver de viaje, com flor, com um sapato, bem muito que con aí. zullen we het hebben over viaje als in reizen. Juist. Dus reizen en bloemen en mooie schoenen voor de bruid. Ja, hopi ende quiere coi. Heel veel mensen hebben dat gedacht. Pero no, nós também estudamos através de santuário. Maar nee, we gaan het door het heiligdom bestuderen. Correto. Então, door de zaken nós também mira nossa responsabilidade para com Cristo, para com nos casanan. En door dit zullen wij onze verantwoordelijkheid inzien naar Christus toe en naar onze partners. Ja, is para nós mira seriedade junto, amen? Zodat we de serieuze kant van deze situatie kunnen inzien. Correto. Te pensei, ave, nós também pinta a linha e círculo aqui, En nu vandaag gaan we deze cirkel tekenen, para nós também compreender que men. zodat we kunnen begrijpen wat het betekent. Ok, até círculo riba screen, nós pinte. Daar Amen? de cirkel op het scherm. Ok, círculo sagrado. E Jesus como centro. Heilige cirkel met Jezus in het middenpunt. Esposo num banda e esposa num outro banda. De
de ene kant de man en de andere kant de vrouw. Y Cristo como el centro de ese círculo ahí. En Christus als het middelpunt van deze cirkel. So this picture is aquí de momento. Oh. Dus stel je dit even voor in je gedachten. Si esposo, meneer wat mireri was screen aqui. Als de echtgenoot, zoals je het nu ziet op het scherm, Y esposa en de echtgenote hala voor die Cristo que te centro. verder van de middelpunt afgaan, dus verder van Christus, Nang tambe ta hala leo voor die otro. dan gaan zij ook ver van elkaar. Pero si esposo y esposa hala cerca de Cristo, Maar als de echtgenoot en de echtgenote dichter bij Jezus, ambos, nang ta hablando als het ware cerca de otro. dan komen ze dichter tot elkaar. Maar mire, que mente necesario Cristo dinge relación. Dus het is nodig dat Christus het middelpunt is van je relatie. What about mi único gente que nota de mesmo fegumi? En wat als ik met iemand herenigd word die niet van hetzelfde geloof is als mij? Of je nota quiere mes de Jesus? Of die gelooft helemaal niet in Jezus. Porque hala cerca de círculo. Nou wil je naar het middelpunt van de cirkel. Wat je zegt, pero dushi, den kem wat quiere. En dan zeg je maar schat, in wie geloof je? Hare Krishna. In Hare Krishna. Ja, den kem wat quiere, den Buddha. En wat geloof je in Boeddha? Como wat quiere wat hala cerca de otro? Hoe kan je dan dichter tot elkaar komen? Si vos un centro, no teme un centro. Als jullie middelpunt niet hetzelfde middelpunt is. Juist, mas cita Cristo dan no centro. Juist, want als Christus onze middelpunt is. Então nós sumergidos em Cristo, nós entregamos vida na Jesus, tanto homem como mulher. En als man en vrouw beide hun leven helemaal overgeven aan Christus. Então nós vira com Deus. En we worden één met God. Então nós lo vira em realidade com o outro também como pareja. Dan zullen we als echtpaar ook één worden. Ja, is vamos kwijt Juan capítulo 17, miro Margenis. We gaan even kijken naar Johannes hoofdstuk 17. Então wak como bonita é Jesus te expressar aqui. En kijk hoe mooi Jezus dit uitbeeldt. Versículo 20 até 23. Versen 20 tot en met 3. Juist, wak discute bom com Jesus também dizer aqui. Dus Juan 17? Sim, 20 até 23. Minota piti pa esaki nanso, mas também pa esnan ku ta kere den mi. Yes. Pa medio di nang palabra, pa nantur porta meskos ku abo o tata ta den mi i ami dembo. Amen. Pa nan tambe porta den nos. Pa mundo kere ku ta abo amandami. Yes. Ye gloria ku bo adunami, mi adunanang. Panang ta meskos ku nos ta Juist. Ami den nang i abo den mi. Panang porta perfecto den unidad. Pa mundo porsa kuta abo amandami. Ikubo astimanang meskos kubo astimami. Juist. No tem unidade sem Cristo Jesus, meu irmão. No tem. Is geen eenheid zonder Christus, broeder en zuster. Se por ti eenheid zie, de Revelación 17. Er kan wel een eenheid zijn in Openbaring 17. Pero aceita e bouwen naar perdition. Maar dat zal leiden naar eeuwige verdoemenis. Juist, pero es un verdadeiro que te na salvación. Maar de ware die naar redding leidt. Aceita son solamente en Cristo Jesus. Dat is alleen maar in Jezus te vinden. Homem e mulher, uno com Cristo. Man en vrouw, één met Christus. Não lo tá uno com outro também. Dan zullen ze ook één zijn met elkaar. Mateus 19:6. Dale para mim, irmão. Tá no screen. Matthäus 19 vers 6. Gaan we nu even lezen.
Así tanto, nang nota dos más, sino un carne. Juist. Pensei, lo que Dios une, no la haga ningún gente separado. Imaginava Jesus dat tiene man die ambu. Tiene man die Stel je esposa. voor, Jezus houdt de hand vast van de man en van de vrouw. E trek nang junto de união. En hij trekt ze samen in een verbintenis. E de nang denje. Duša. Hij in en in hem. Percebe visão lo que Deus a une de forma e. Daarom zegt het, wat God heeft samengebracht, No laga nenhum gente separar e união. laat niemand deze samenkomst scheiden. Ja, especially hermano, vai de visa, é qual que chama, é círculo sagrado. Daarom noemt Ellen White dit de heilige cirkel. Correcto, percebe visa, no lubida segundo sta waki na santuário. Daarom wil ik dat zeggen, niet vergeten, terwijl we dit bekijken door middel van het heiligdom. Juist, e nós realizar é passo na que indivíduo meester toma. Als we beseffen de stappen die het individu moet nemen Para reconciliar com Cristo, om het goed te maken met Christus, tem mes passo na que o esposo e esposa me se toma. dat moet, dezelfde stappen moet ook een echtpaar nemen. Para poder reconciliar com Cristo e com o outro. Om het goed te maken met Christus en met elkaar. Então, é dois na lotinho bira, uno. Want deze twee moeten één worden. Juist, pessoal, com problema, não tá para fugir santuário. Wanneer doze. Kijk naar ze. Ze hebben problemen, dus dan zijn ze buiten het heiligdom. Juist, so Cristo não te inan. Dus Christus is daar niet. Pessoal, se Cristo tem, não tem problema. Want als Christus er is, dan is er of zijn er geen problemen. Pessoal, é amor, não é verdade? Want het ikke is gestorven, toch? Juist, orgulho, amor. De trots is ook gestorven. Que men lo que tá problema, lo not problema. Dus wat een probleem zou zijn, is geen probleem. Sino algo para hala e pareja aqui mais cerca de outro. Maar alleen iets om deze echtpaar dichter tot elkaar te brengen. E junto na lo vence. En samen zullen ze overwinnen. Juist, we zijn ons mensen bieren como pareja nang, e individuo nang, vencedor nang. Daarom moeten wij als individuen en als echtpaar overwinnaars zijn. Oké, Romano nang capítulo 7. 7? In Romeinen hoofdstuk 7. Sorry, 8. Hoofdstuk 8? Ja, hoofdstuk 8, 5, 6, 3 en 5. Oké, lo hace para mi Roman. 35 de Mi Roman, 39. ¿qué texto da? Romano nang 8. 35, bem bom. Romeinen 8 vanaf vers 35. Mano 8, 35. T 39, juist, lo hace no. ¿Quién los separanos por de amor de Cristo? Tribulación, angustia, persecución, hambre, sunu, peligro o espada. Maneira taparás que bi. Para causa, nós te guardo matar dia. Nós te guardo considerar como carne para guardo matar. Mas dentro da questão aqui, nós está mais o vencedor do dia com as nós. Como bonito é. A sombra me está convencido que ni morto, ni vida, ni ángel, ni principado, ni questão presente, ni questão futuro, ni poder, ni altura, ni profundidade, ni nenhum outro coisa criá-lo separar-nos por de amor de Deus, que está em Cristo Jesus, no Senhor. Vamos comunite, vamos comunite, Viruanang. Kiko por... Dale, Luma. Nee. Sim, vamos ver coisa bonita, Viruanang. Heb je gezien hoe mooi dat is? Juist, com nada não por separar-nos voor Jesus. Dat niet ons kan scheiden van de liefde van Jezus. Então, de quadro em Mateus 9:6. En
in die opzicht kijken we naar Matthäus 19 vers 6. Lo que Dios ha uni, Wat God heeft samengebracht, no laga nyung, pero nyung nada separar koi. laat niks of niemand dat scheiden. Ningún problema. Geen problemen. Paso é amor de Cristo Jesus, de Dios den Cristo Jesus. Want door middel van het liefde wat van God in Jezus is, Pabuto ko nos no te separar. zal ertoe leiden dat wij niet zullen scheiden. Wak, posako ora pre, wak ora ko na mira Daniel den forno di candela. Daniel, não estava dentro van de kant. Ah, sorry, tres amigos na. Daqui. É tres Toen ze Daniel de zagen- Cueva de Leão. Sim. Toen ze de drie Romano Scherpi. Nada bom, tá bom. Bro, Cueva, forno. vrienden van Daniel in het oven waren gegooid. Juist. Door ko nga para pa Cristo, is un mandamento lang. Doordat ze voor Jezus bleven staan en zijn geboden, Karabong problema abing ding e relasyon. er kwamen problemen in de relatie. Kimi tingo asi, queda com Cristo of abandona Cristo. Wat moet ik doen? Moet ik Christus blijven volgen of moet ik hem verlaten? Mitinko separar of queda junto com mi casa. Moet ik scheiden of moet ik bij mijn echtpaar of mijn echtgenoot of echtgenote Paso di blijven? kong problema abini. Want waarom? Er zijn problemen gekomen. Pero door die queda toch com Cristo Jesus, Maar door toch met Jezus Christus te blijven, quedando e drentando dinge candela. in Jezus blijvende en in het vuur stappende, Nos não pora vir um testemunho para a reina Nabucodonosor. konden zij zo een getuigenis zijn voor koning Nabukadnezar. E na sali for di e forno di candela victorioso. En ze zijn als overwinnaars uit het vuur gestapt. E ora rei ela mira algo mais di bonta king e hindi ta ding e forno. Dat tres, dat ding. En de koning zag iets. Hij zei, er waren toch 3 mannen in het vuur gegooid. Waarom zie ik 4 mensen? Ja, is mita mira maneira judi hende, maneira Dios nang. Ik zie 1 als zijnde de zoon van God. E depois ela llama nan sali pa fo. En toen riep hij de 3 jongens naar buiten. Ela bisa e sakita Dios grande. De verdade? En hij heeft zelf toegegeven, dit is de grote God. Que me inamo te mira ora que nos bringa para nos relação. En daar kun je zien, als wij vechten voor onze relatie, Ding e preba ku te, candela te, te duro. in die vuur, in die moeilijkheden, het is hard. Hende te para pa fo e mira nos maneira Nabucodonosor a mira tres oberan. Mensen staan van buitenaf en kijken naar ons. Net zoals Nebukadnezar keek naar de 3 jongeren in het vuur. E nanta wa kiko lo passa con nos. En ze kijken naar wat er met ons gebeurt. Pero ora nos perseverate na final. Maar als wij volhouden tot het einde E nos sali vencedor, victorioso. en wij overwinnaars eruit komen, Mescos cu rei Nabucodonosor a reconocer Dios verdadeiro. net zoals koning Nebukadnezar de ware God heeft erkend, Nos família na nos amistad na também lo reconocer Dios verdadeiro. zullen onze vrienden en onze familieleden God erkennen als de enige ware God. Juist, we hopen in maar nem problema bing um kota mesora de mente divorcio. En bij veel mensen is het eerste wat bij hun opkomt als de problemen komen, scheiding. Anto ora nos tu me divorcio en viva mire, nanta pora nam pora vence, va mire? En dan als we tot die punt komen, dan zullen mensen zeggen, ja zie je, ze konden het niet, ze konden niet overwinnen. Anto yorena no por llega ne punto di alaba e adorabo Dios, como te sirvi. En dan kunnen zij niet op het punt komen om jouw God te aanbidden en groot te maken. Juist, por sombra bo Dios no estava de capaz de sacabo fugir preve. Want ze zeggen, jouw God was niet
in staat om jou uit die problemen te brengen. Você mesmo ainda vira cristiano. Não de bisa. Daarom word ik ook geen christen, zeggen Mas ze o dan. Deus não pode salvar nenhum matrimônio. Não é verdade? God kan geen huwelijk redden. Você nem cruz en die si você e Deus bere babou, salva o mês. Daarom hebben ze gezegd toen Jezus aan het kruis hing. Als jij God bent, dan red jezelf dan. Kom er vanaf. Alright. Ok, viniendo back. Ja, viniendo back. Ito bisa aqui não. Om terug te komen. Ok. Ito bisa no senhora ei, Deus está guardando de pareja nós cada ding el lugar santíssimo. God is aan het wachten op elke individu of elke echtpaar in het heilige der heiligen. Ok. Se nós obedecer Deus e Als seguir wij em seu God caminho, volgen não? en zijn wegen bewandelen. Juist, como pareja of como indivíduo, nós acana bijna die duas partes, não é verdade? Als echtpaar of als individu gaan wij door naar het volgende gedeelte. Já Klopt nos dat? não para foma, sino para dentro do santuário. Nu zijn we niet meer buiten, maar we zijn nu in het heiligdom gestapt. Ok, dus nós passa stage 1. Dus we zijn stap 1 voorbij gegaan. Juist, mas mire, ok, nós seguimos avançar agora. Mas só nós temos que nós temos que terminar. Se mire, minuto não te corre duro. Ik zie dat de tijd heel snel voorbij gaat, dus we moeten zo gaan afronden. Juist, ok, laten we seguir wachten não chega. De bisa agora aí. Ver we kunnen komen. Ok, dus é passagem bíblico que nós meester lezen, nós sabe que nós sabemos lezen 1 Coríntios 3. We weten dat wij 1 Corinthiërs 13 aan het lezen zijn, aan het doornemen zijn. Juist, e tanto é homem como mulher meester meditar op capítulo aqui. En zowel man als vrouw moet voor zichzelf deze hoofdstuk bestuderen. Juist, é qualquer processo de dia, diário. Het is een dagelijkse proces. Juist, é matam, é amigo tingo muri. Het ik die moet sterven. Juist, vamos lá, vamos aqui rapidamente. Laten we er snel naar kijken. Ok, laten we nos Lucas 9:23, miro margenis. Laten we kijken naar Lucas 9, vers 23. Eu tenho op nota nang lezen dan depois. De andere kun je zelf noteren om voor in je eigen tijd even te bestuderen. Correcto. Jelle bisanan tour, si un gente quer bing mitras, la genenga su mes, isa su cruz, tour dia e seguimi. Juist, maar weer dus. Zie je dat? Juist, dus Jesus a avançar nesse santuário. Agora bom, Jesus tinha bij back dem. In het heilige. Juist, hij tinha bij back dem presença de resultato, de verdade? Hij moet teruggaan in de aanwezigheid van zijn vader. Klopt dat? Juan capítulo 17, versículo 3. Johannes 17, vers 3. Notele. Als je wilt noteren, graag. In combinação com Filipenses 2, versículo 6 e 7. In combinatie met Filippenzen, hoofdstuk 2, versen 6 en 7. Juist, dus Cristo tem que avançar e nós temos que avançar com Jesus. Tem um plano de salvação. Jezus moet verder gaan en wij moeten samen met hem verder gaan naar de volgende stap. Ok, agora escute isso aqui. En luister naar dit. O problema não tem que tu vai, nós não passam por alto. De problemen die zijn er constant. We kunnen ze niet ontwijken. Juist, por sombra nós temos que na mestra woord entregar a Cristo. Want we moesten ze overgeven aan Jezus. Juist, pero nós temos que para nós não volver cometer o mesmo erro não. Maar we moeten wel opletten dat we niet steeds dezelfde fouten blijven maken. Coaíba nós de estado deplorável e miserável. Die ons in een ellendige Miserável, deplorável. ellendige toestand heeft geleid. Juist, por sombra wak. Ora nós avançar dentro do lugar santo. Want als wij verder gaan in het heiligdom. Nós vai topa e mesa de pan. In het heilige gedeelte, dan komen we de tafel met brood tegen. Qual é a palavra de Deus? Welke het woord van God is.
Então, junto com a palavra de Deus, nós também resolver o problema. Não? En samen met het woord van God gaan we de problemen oplossen. Yes, pero primeiro vamos entregar, vamos aceitar Cristo, o amor de Deus. Maar daarvoor moesten we al Jezus accepteren, de Juist. liefde van God accepteren. Então, porque o amor te den a mim e a você, En nu dat die liefde in jij en in mij is, ora que a palavra te vai apresentar na minha avó, als het woord nu aan mij gepresenteerd wordt, e ma compreender como é perdão a você, en ik heb begrepen dat ik vergeven ben, a você me tá clapa aceitar o que Cristo te vai dizer a mim. nu ben ik klaar om te accepteren en aan te nemen wat Jezus mij gaat leren. Ja, especialmente para 1 Coríntios 3 está muito importante. Daarom is 1 Korintiërs hoofdstuk 13 heel belangrijk. Ja, es que me di, para nós vai chegar na ronda af a noite, Dus om af te gaan ronden vanavond, nós temos que someter diariamente homem e mulher, indivíduo, nos vida aan Cristo Jesus. moeten wij elke dag onze levens overgeven aan Jezus. E nós picaram, perdonar, confessar e abandonar. En met onze zonden die bekend en achter ons gelaten zijn. Yes, correcto. Pues ahora, nos llega como pareja, como individuo, a aqui na onda, na el lavamano. We zijn nu als echtpaar of als individu waar aangekomen bij de wastafel. Yes, maar yang nos bij deal con el lavamano. En daar zullen we het morgen over hebben. Como pareja, como individuo. Als echtpaar en als individu. Oké, lees sepa mi roman. Éxodo 30, 18. Als u dat voor mij wil lezen, Exodus hoofdstuk 30, vers 18. E nós também vamos de que material é lavamano a que vai utrar. We gaan kijken van welke materiaal deze wastafel is gemaakt. Dale numa. Também vou mestre tra lavamano de bronze. O supia de bronze para lava. E pone entre a tent de reunião e altar. E pone água adentro. Mire, maar yang ora nos bij drenthe de qualquer romano. En morgen zullen we dus dieper ingaan op deze vers. Logo queda altamente surpreendido. Dan zul je heel erg verrast zijn. Sombra como individuo of como esposo y esposa. Want als individu of als echtpaar, Você vai mirar a condição maneta. dan zul je zien hoe jij werkelijk bent. So Deus vai mostrar nos ding spiel nos condição. Want God zal ons een spiegel voorzetten. En Laat me poner de forma aqui. Laat ik het zo stellen. Hopi bia, Heel vaak, laat me se snago de soltero. kijkende naar degenen die vrijgezel zijn, Nande me se me keti un bon casa. dan zeggen ze ik wil een goede echtgenote of een goede echtgenoot. E mama te bise mucho De moeder zegt tegen haar dochter, Wakpa ba yung guy ko po in cabo de un cas. zorg ervoor dat je een man vindt die jou een huis kan geven. Wak un wambo kupo criabo, kupo kumprum Audi a Q7 pavo. Een man die voor je kan zorgen en een Audi, wat Q7. hij zei, voor je kan kopen. Uso rim nan 7 inch. Met 17-inch riem. Juist. Kemendi, de outra palavra é mama tinhora. Dus met andere woorden, de moeder Lage jumo é focus e material lo que amo poduna. laat haar dochter focussen op wat de man haar in materiaal kan geven. Em vez de lage su jumo é compreender que hey, me zet een esposa para su esposo. In plaats van dat ze haar laat focussen dat hij een goede
echtgenoot moet zijn voor haar. Juist, sim je kushina, sim je se kosnan pa por ajuda sua esposa. Agora bom, ajuda do eta baita. Wacht. Mijn kerst maar comprende Steven Robeso hoor. E mama talaga you moet focus riba materiaal. Juist. E pida ku Steven na bisa despe. Sim, rewind back, materiaal, juist. En besi eigenlijk kon se tapa e ambo. Oké, nee, daar heb ik dat verkeerd vertaald. In plaats van dat de moeder haar dochter leert om een goede echtgenote te zijn voor haar man, laat ze haar focussen op alle materiaal die haar man haar kan geven. Juist. Ze moet haar leren koken, ze moet haar leren strijken, om zo goed mogelijk voor haar man te zorgen. Juist, e vice versa, e tata me se sinha yuambu, kompe cuida de moe. En precies datzelfde moet de vader van de zoon ook zijn zoon leren hoe hij voor zijn toekomstige vrouw moet zorgen. Juist, no bisele moet je met in ta bombala. Bom wake, ta bombala. Die moet een mooie lichaam hebben. Ora ke bala flat, patungani kore bailage. Inderdaad. Als de mooie lichaam verdwijnt, dan wil hij gelijk wegrennen. Correcto, pero si eu dele para un bom esposo. Maar als je hem helpt om een goede echtgenoot te zijn. Mas que mucho me cambia de aparência mayang. Ook al wordt ze ouder en is ze misschien niet meer zo mooi als toen ze jonger was. Juist. Bota queda com neva zo vacinha aqui com o amor de Cristo. Dan blijf je alsnog bij haar, want je hebt geleerd wat ware liefde is. Dus oké, rewind by back para nós terminar. Dus we gaan even terug om even af te ronden. Altar de bronze. Of lavamano de bronze, sorry. Dus de wastafel van brons. Mayango Deus quer wij mostrar als je solteiro não com não me está. Die zal morgen aan de vrijgezellen laten zien hoe zij zelf zijn. Para não preparar para receber o amor que Deus vai mandar, of moe que Deus vai mandar para nós. Zij zich kunnen voorbereiden om zij het man of vrouw te mogen ontmoeten die God voor hun bestemd heeft. Oké, laat me jou tekst die Mayang, dit heb ik. En hier geef ik jou de tekst voor morgen om af te ronden. Éxodo 38:8. Dale para nós ser, meu irmão. Exodus 38 vers 8. Die kiko e material e costa tra, e altar di lavamano, sorry. Waar is de wastafel ook alweer van gemaakt? Também ela traz lavamano de bronze. O supia de bronze. For die kiko. For die espilang die moenang servidor que estava te servir na entrada de tent de reunião. Mira die keer tra. Heb je gezien waar het gemaakt is? For die espilang, wat we mira bom mes denje. Van spiegels, dus je zal jezelf daarin kunnen zien. Pues agora bono, bota claim que você tem Cristo, bota salva, bota conhece Deus. Want je zegt je kent God, je bent in God. Oké, dus Deus te mostrar uma condição promete que você entra no lugar santíssimo. Dus God laat jou je conditie zien voordat je de tempel ingaat of het heiligdom ingaat. Dus agora vamos mirar a condição na noite, para nós clausurar. Agora vamos mirar a condição. Want als je je toestand inziet. E abo como indivíduo reconhecer a condição na noite. En jij als individu jouw toestand herkent. Logo mira como tem mestre de ajudança. Dan zul je inzien dat je hulp nodig hebt. O mestre de Jesus a noite de movida. Jij hebt Jezus nodig vanavond in jouw leven. Pa por cobrir com justiça. Zodat hij jou kan bedekken met zijn gerechtigheid. Esposo of indivíduo a noite. Vrouw of man of individu vanavond. Sin a justiça de Cristo nós não podemos a presença de Tata. Zonder de gerechtigheid van Jezus kunnen we niet in de aanwezigheid van de Vader komen. We zeggen a noite se tem gente entre nós que diz, Senhor, mostra-me minha condição. En als er iemand vanavond aanwezig is die wil zeggen, Heere God, wijs mij mijn toestand, mijn conditie. Dus Senhor, me que avançar cubo,
Ding lugar santíssimo. Want Heere God, ik wil u volgen tot in het heilige der heiligen. Senhor, me no que queda bom. Heere God, ik wil niet achterblijven. Maneira Hebreu na 9:27 de visa. Zoals Hebreeën 9, vers 27 zegt. E 28. 27 en 28. E de visa sina Cristo também kende awardo ofereci biaso. Net als Christus alleen maar 1 keer is opgeofferd. Pa carga picanan di hopi hende. Om de zonde te dragen van velen. Lo parece di dos bia. Zou voor een tweede keer verschijnen. No pa carga pica. Niet om de zonde te dragen. Maar pa salvação di esnanku te spere. Maar voor de redding van degene die op hem wachten. Ave noite, boqueta ready, tanto como esposo, of como esposa, boqueta de condição para Deus por salvar abo e bom matrimônio. Wil je vanavond klaar zijn? Wil je als man of als vrouw of als individu klaar zijn om de redding van God te ontvangen? Ave noite nós vamos uma oração especial para solteiro não e pareja não casar. Voor individuen en voor echtparen. E pensei ave noite se você tem desejo para nós fazer uma oração para laga mensagem em chat. Daarom vanavond een speciaal gebed wil, laat het weten in de chat. Laga nós de chat, então nós te lezen, nós te vai fazer oração para. Als je dat in de chat schrijft, dan zullen we het lezen en dan zullen we speciaal voor jou bidden. Não senti vergonha, so nos tour te passa den kos. Schaam je niet, want wij gaan allemaal door moeilijkheden. Oké, nós te mira aqui na nosso man Wally, nosso man Patty, te pedir oração ave noite. Ik ben broeder Wally en zuster Patty die om gebed vraagt. Nós te mira também nós mira nosso man Yeshua. Também te pedir ave. Carolina também te pedir ave. Yeshua vraagt. Jacqueline. Zuster Jacqueline. Oké, zuster Nelly também. Nettie também. Oké, Nelly. nós mira tu nome agora nota não para nós seguir essa panamiroana. Laten we dit allemaal noteren zodat we kunnen blijven bidden voor ze. Oké, nós seguir esse nome dan. Nós te mira dan. Oké, nós te bij. Hey, nós te mira dan, nós te lezen dan. We hebben de namen gezien, we hebben ze gelezen. Oké, nós te bij reza ave noite para irumana aqui e para mim mesmo também logicamente. Voor deze mensen. Yes. Laga nós vamos cabeça no momento na aqui. Laten we op dit moment onze hoofden buigen. Nós te reza. Cada de amor ave noite nós te bimbo dilante. Hemelse Vader, liefdevolle Vader, we komen voor uw aangezicht vanavond. Nós mira ave noite com nossa dalding e lavamano de bronze. We zijn nu aangekomen bij het bronzen wastafel. Nós passa e altar de sacrifício citacine com éxito. Als alles goed is gegaan, zijn wij de offeraltaar succesvol voorbij gegaan. Pero nós temos problema, porque nós chega no altar, caminha, nós é maneira spiel para nós. Maar we hebben een probleem, maar we zijn nu bij een altaar gekomen die als een spiegel is voor ons. Dus agora nós não esconde mais quem nós está realmente. Want nu kunnen we niet meer verschuilen wie wij werkelijk zijn. Nós põe uma rol diante de gente. We kunnen doen alsof voor de mensen. Pero espírito te mostra nós precies quem nós está. Maar de spiegel laat ons zien precies wie wij zijn. Tu biano se tira falta de nós casar. We geven altijd onze partner de schuld. Of nós te visa se nós solteiro com nós tá bom, não tinha outro ainda bom info. En we zeggen misschien als individu of vrijgezel dat ik wel goed ben. Er is niemand goed daarbuiten. Pero lo qual vos spiel de moça que tá a mim mesma fout. Maar de spiegel laat mij zien dat ik degene die fout
ik ben degene die fout is. Pero no sabe que abote alfarero. Maar we weten dat u de vormer bent. E nós está e pote de klei. En wij zijn de klei. Depois nós te pediva we no te forma nos de novo. Daarom vragen wij u vanavond om ons opnieuw te vormen. Paso nós assim ave de Hebreus 9:28. Want we hebben vandaag geleerd in Hebreeën 9 vers 28. Que biaki benota bim pa carga picamas. Dat je deze keer niet meer komt om de zonden te dragen. Maar pa bim busca esnanco te spere. Maar om degene op te halen die op je wachten. Pese ajuda-nos ave ta den tal condition. Dus help ons vandaag in deze toestand te zijn of situatie te zijn. Of Pa ora que we bim back. dat wanneer u terugkomt, Nos porta clapa viva que we eternidade. dat wij klaar mogen zijn om voor eeuwig met u te leven. Bendicionar e pareja nang is nan soltero ku askibiding chat. Zegen de echtparen en de individuele vrijgezellen die hun namen hebben geschreven, genoteerd in de chat. E ajuda nam pa nam poranya victoria din ambida matrimonial of como soltero. En help ze om allemaal overwinnaars te zijn in hun huwelijk of in hun vrijgezelligheid. E tour is sobrar romanang riba Zoom of riba YouTube. En alle anderen die ons volgen via YouTube of de Zoom meeting. Nós agradecemos Tata Santo em nome de Cristo Jesus. We danken u, Heer Vader, in de naam van uw Zoon Jezus. Amen. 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 Yes. Dank je, Mirumanang. Kita passa para Jennifer. Ja? Oké. Dus passa para Jennifer. Quero agradecer, brother Steven, por um tremendo sermão mais à noite. Prometo que nós vamos passar. Moet ik vertalen? Ja. Ik wil broeder Steven nogmaals bedanken voor deze preek van vanavond. Ja. Ja. Prometo que nós passamos de nossa secção de perguntas, não? Voordat we naar de vragengedeelte gaan, Nós vamos entender nosso cantiga de tema vez mais. gaan we luisteren naar Vamos onze... cantar. Tema lied. Brother Mark Teina. Is de broeder Mark nog aanwezig? Oh, hier is het. Yes. Quiero mensaje que te Familia de Dios. Sí, brother Mark. Hey, Mike, ¿puedo avisar Mike, quizás? Tá, Argenis não vai parte. Ja. Hallo? Sí? Sí, brother Mike? Mark? Lá com net escrevi. Com o nome de escrever. Sì, mi tappo un po' da subito, però così. Ah, ok. Ah, wel bom. Ok, sim. Então, miravo sim, vandaar. Sim, brother Mark vai entonar para nós a cantiga de tema vez mais, para lá que nos Mike dan. E nós te canta que nos Mike dan será. Sim, brother Mike? Mito un parti feliz, che famiglia di Dios, lava en fuente, mita limpia, junto con Jesús, nuestra cana sigu. Mito un parti de famiglia. E famiglia di Dio,
Lobotende nos tabisa, rumanang akina, tapasonos tão faminha, e nos turta unir. Ora tá sufriendo, nos turta sintier, e de cada vitória, nos turta gozar. Mitum parte feliz, que família de Deus, lavada em fuente, mita limpiar, junto com Jesus, nossa cana segura. Mitam parte de família, e família de Deus. E em casa de povo, de palácio de rei, minta mais estrangeiro, canto novo mitim, riqueza eterna, su poder tá de mim, minta digno de nada. Minha alabança a Deus, mitum parte feliz, que família de Deus, lavada em fuente, mita limpiar, junto com Jesus, nossa cana segura, mita parte de família, e família de Deus, mitum parte feliz, que família de Deus, lavada em fuente, mita limpiar, junto com Jesus, nossa cana segura. Mita parte de família, e família de Deus. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Dank brother Muso, para nos canta. E cantica aqui nog een keertje. Agora nós vamos passar de nossa parte pergunta dan para a noite metini agora aqui, tenho ainda 4 perguntas. Brother Steve, eu sempre escrevi meu nome malo. E para minha pergunta tá, ito no holandês. Elian botei, traduzior in papiamento para Steve. Ito bisa, hoe breng je die gedachten in ontwerping met de wil van God? Como te trece pensamento não? Como? Ontwerping met de wil van God. Gedachten in de ontwerping van de wil van God. Como te trece pensamento não tem desenho de vontade de Deus? Yes. Yes. Ok, vamos dizer que o texto trove. Pak even weer de vers erbij. Het is op een sombra mas que nos cana de carne. Nos nota batalha segundo carne. Hoewel wij in het vlees wandelen, we vechten niet tegen vlees. Pa sombra e arma nan con nos batalha kune. Want de wapens waarmee wij vechten. Juist. Het is nota carnal. Zijn niet van vlees. Maar poderoso de Dios pa baixa e forte in angabou. Maar machtig in God om alle. I'm sorry. Yes. Total in inglês também tá bom. Que eu quero buscar no holandês? Forte. Forte? Sim. Yeah. Babasha é forte não. Abou. Juist. Eigenlijk een Hollandese teksten bieden, want wij breken valse redeneringen af
En elke hoogte die zich verheft tegen de kennis van God. En wij nemen elke gedachte gevangen om die te brengen tot de gehoorzaamheid aan Christus. Juist. Oké, en te Maar dat naar vers 4, hè, Kosse? Sì, ma adesso sì. vers 5, dit is naar vers 3. Oh ja, vers 4, de wapens van onze strijd zijn immers niet vleeselijk, maar Ja. krachtig door God tot afbraak van bolwerken. Juist. Lagame wak algo, somete kera kwejis un parte kinanang, combinaco esse, en te met wij contesta. Ik ga even een stuk pakken om de vraag te beantwoorden. Juist. Zonder Pablo daarmee te spreken ons eigenlijk. Kiko, Want Paulus legt ook uit si como está laga hiba tour pensamento den cautiverio. hoe wij al onze gedachten in onderwerping kunnen brengen. Oké, avo met erbij kwele. E versículo va me combinele. Ook met de buscando e verso in mente o aqui. Ik ben op zoek naar de tekst, even uit mijn hoofd. Se me terá Filipenses não? Ik É het mal niet, que sei. Sim, até als mesmo. ik- Filipenses 8. Filippenzen hoofdstuk 8. Ja, isso. Wat é bem. É combinação de explicar não só. Filippenzen not in hoofdstuk 8. 4:8. 8 maar wieso? Capítulo 8 maar wieso? Misa. Filipenses 4 me que ven. A 12 Sim, maar wieso? Ja, is 4:8. Ele diz finalmente romanan tudo lo que é verdadeiro. Nós começamos aí não. Sim, tudo lo que está honorável. Tudo lo que está justo. Tudo lo que está puro. Tudo lo que está bonita. Tudo lo que está de bom fama. Se tem alguma virtude e se tem algo digno de alabança, wako, laga essa que não ocupa vossa mente. Amirele, nós vamos seguir by mabo. Pero, doordat é coisa não bom te ocupar vossa mente, Doordat de goede dingen in je gedachten zijn, cara bom mente me trabalho renovar, transformar. denk eraan, je gedachten moest veranderd zijn, getransformeerd zijn. Juist. Bonota mire coisa não maneira, não forma carnal mais. Je ziet de dingen niet meer in een menselijke wereldse manier. Juist. Bonota mire é persona como é inimigo divo. Je ziet niet de persoon als jouw vijand. Bonota mire mais bien como comester de Cristo para salva. Maar je zult hem zien als één die Jezus nodig heeft om gered te worden. E abo que tu mente supposed transformar. En jij die zogenaamde getransformeerde gedachten heeft, Abo te sungo também Deus também usa como instrumento para salvar. dan zal God jou als instrument gebruiken om diegene te bereiken voor redding. Te pensei, ora que problema não vini, Daarom als er problemen komen, para quitar o bista voor riba Cristo, om je gedachten weg te halen van Christus, wat doen na Cristo hoor é problema não. dan geef je je problemen over aan Christus. De forma é botar entregar, of não bisa hiba na cautiverio tur pensamento. En zo leg je al je gedachten over of aan de voeten van Christus. Dus onderwerping aan Jezus. Então hasinang obedecido worden na Cristo. En ze zullen dan gehoorzaam zijn aan Christus. Juist. Que men de outra palavra ainda se malo, Dus met andere woorden, iemand heeft jou kwaad gedaan. abo não também atender direct persona. Je gaat niet direct met de persoon, je gaat niet die persoon direct confronteren. Pero bote que assunto hibe na Jesus. Maar je neemt de situatie en je brengt het naar Jezus. Então Jesus também mostrava o te ajudava a deal com o problema. En Jezus zal je dan helpen om te gaan met die probleem. Ok, dus hier na cautiveiro de uma palavra cortico, Dus onderwerpen in het klein.
Dat entregar Jesus bo probleem laga e handel kuna. Fácil. Is het overgeven van jouw problemen aan Jezus. Makkelijk. Ilaga e handel kuna pabo. En je moet hem jouw problemen laten oplossen voor jou. Juist. Oké, te keren maar spreken in kortico. Ik heb het in kort proberen te leggen. Juist. Eureko eruman por duna nos den e bericht un sente quella comprende ela es contesta so meteen nos te passa para pergunta número 2. En als degene die de vraag heeft gesteld even kan laten weten of de antwoord duidelijk is, dan kunnen we verder naar de volgende vraag. Bisa di con e tekst bisa pordone si eta etin berouw. Caminda Bijbel ta met bisa pordona shete beshete. Waarom zegt de tekst vergeef hem als hij berouw toont, terwijl de Bijbel zegt 7 keer iemand vergeven. Ja. Oké, tem outra parte no sa, diz corabon. Nós não pode texto não gewoon los assim então. We kunnen de conclusie. tekst om een conclusie uit te trekken. Wat agora na cruz, ora Cristo estava morrendo. Weet je nog toen Jezus stervende aan het kruis hing? Jesus die tata perdonanan. Jezus zei, Vader, vergeef hun. Pessoa não sabe quando andasse. Want ze weten niet wat ze aan het doen zijn. Wacht, nem momento tem bem não sabe te bezig com ele tampouco. Kijk, op dat moment weet iemand niet waar hij mee bezig is. Pero abo que tinha espírito. Maar jij die de Heilige Geest hebt. Jesus die estima bo inimigo não. Jezus zei, hou van je vijanden. Juist, não solamente es nango te bom cubo. Ook dat si bom nabo. Sorry? Não solamente es nango dat si bom nabo. Oh, niet alleen degene die goed met je zijn en goed doen naar jou toe. Pero também es nango dat si malo nabo. Estima nang. Maar ook degene die kwaad tegen jou doen, daar moeten we ook van houden. Steven, wat een papi en kof vervelend. Dat kom je daar systeem in dat is malo name. Steven, je zegt iets heel moeilijk daar. Hoe kan ik van mijn vijanden houden? Was agora Esteban estava muriendo, no? Weet je dat toen Stefanus stervende was? E também tá indo menko comigo, bo. Hij is ook een mens, of was ook een mens, net als jij en ik. Pero la bisa perdonanan, según anda matando e di perdonanan. Terwijl ze hem aan het vermoorden waren, zei hij, vergeef het hun. E Dios tome a situação over, amen? En toen heeft Jezus de situatie overgenomen, amen. Então ele disse, de meu zin, perdonar nos devenan, mescos que nos perdonar nos devedonan. En hij zei in dezelfde zin, vergeef ons onze zonden, zoals wij ook onze naasten hun zonden vergeven. Ok. Dus a pessoa me compreende a pergunta, ele diz se é musa arrependimento. O senhor me tem guardar arrepentir, para me perdonar. Die persoon vraagt, moet ik wachten dat hij berouw toont voordat ik hem kan vergeven? Ja, dan moet ik een vers. Lucas 17:4 está assim. Sim, eu tenho que meter aí misschien. Lucas 17, vers 3 en 4. Tem que dar, se o humano peca, repreender. E se arrepentir, perdonar. Então, maneira humana pundra. Que não se não arrepentiu. Perdonar toch? Perdonar toch. E se é peca, shit, biabo, zo. Het tekst dat zie je in Kabana 3. De tekst gaat verder, hij is niet gestopt bij 3. E se é peca, shit, biapa dia. Contra bo. Als diegene 7 keer per dag tegen jou zondigt. E volve cerca você de avisando me te arrepentir, perdonar. En die komt 7 keer naar jou toe en zegt, ik heb er spijt van, moet je hem vergeven. Oké, laat me zeggen, que pide aqui. Ik ga afsluiten met dit. Quem te sunco realmente por mira se um arrepentir-se of não? Wie is degene die werkelijk kan zien of iemand berouw heeft, echt berouw heeft, ja of nee? Bobo mire, como ser humano, realmente te dê coração para dentro, ja, bobo mire. Kan jij als mens diep
in iemands hart kijken of die echt berouw heeft? Bom sa, bom pomire. Je weet het niet. E po hasi man ele arrepenti. Pero por tan arrepenti tampoco. Hij kan doen alsof hij berouw heeft, maar misschien heeft hij helemaal geen berouw. Pero ese no está nos asunto, nos tengo perdonar. Dios lo handle con él después. En dat is niet onze zaak. Wij Juist. moeten vergeven en God doet de Juist. rest. Correcto, que mendi si no veo mucho leo pues bom po wake, like Dios handle que parte, abasi po parte. Je kan niet verder kijken, laat God zijn gedeelte doen, jij moet jouw gedeelte doen. Yes, perdone mescos com abo, mescos com Dios te perdona abo. Next. Vergeef hem zoals God jou ook vergeeft. Volgende. Eu quero que a pergunta número 3 nós vamos ler, mas ja, eu tenho quase a mesma pergunta, te contesta também sobre coisa. Ja. Vraag Zie die je we ook staan, want het is ongeveer dezelfde vraag en het antwoord is ook ongeveer hetzelfde. Agora, pergunta número 4, me mencionei assim aqui. Okay. Ja, dat is dat. Als je maar hebt blijven vergeven en vergeven. Je hebt nachtenlang op me. Ik heb nachtenlang op me. Het is in het Nederlands. Ibrahim, eu vou vertellen passiva vanaf tá bom. La Sim, hierba. vertaal. Ah, bom. Alsjeblieft. Vertale pende que não te compreender. Oké, bon. Als je maar hebt blijven vergeven en vergeven. Igual que dá perdonar. Ik heb nachtenlang op mijn knieën gebleven. Mas que dá noite na largo riba merudiana. Maar toch heb ik nu een dodelijke ziekte. Toch agora que me tem uma lesa mortal. Waar was God? Vraag ik me af. Onde Deus estava também da contra mim is. Ok. Nog steeds daar. Assim não mesmo. Deus não há nota. Lá me cuide contexto aqui. Ik zal het in deze context Diz para mim que é exemplo bíblico. om een bijbelse voorbeeld te geven. Tem hopi parte na bíblico que nós procuramos. Er zijn heel veel bijbelse punten die we kunnen bekijken. Want Deus quer nos mostrar of perseverar até no fim. É não te God fácil. wil dat we volhouden tot het einde. En Juist. het is niet. É não te fácil. Het is niet makkelijk. Nós não devemos dizer a noite, coisa fácil, dá vai, mas nem nada está passando. Ik ga niet zeggen, ja, komt wel goed, er is niks aan de hand. E também vou chegar a desesperar a verdade, puntrando onde Deus está dessa situação aqui. Soms kun je de moed verliezen, jezelf afvragende, waar is God in deze situatie? Vai pedir humana a oração, Pavo. Je hebt je broeders en zusters om gebed gevraagd. Vai juna. Je hebt gevast. Vai ser tudo o que você pôr, pero nada. Je hebt alles gedaan wat je kon, maar niks. E você pondre a verdade onde Deus está. En je vraagt je, waar is God? Hoort hij mij? Juist. Pero, het moet nos ave, ora nos wak, por exemplo, de contexto de Abraham, que Sarah. Hij laat, als we kijken naar het context van Abraham en Sarah. Nanga waarde Dios primitinango e lo duna na un God heeft hun beloofd dat zij een zoon zouden krijgen. Pero na no anye ave na anye mayang 1, 2, 3 passa. Ze hebben hem niet vandaag gekregen, ze hebben hem niet morgen gekregen. 1, 2, 3 jaar zijn voorbij gegaan. E hopi anye massa passa 5 promessa cumpre. Na no amire. Heel veel jaren zijn voorbij gegaan zonder dat die belofte waargekomen is. E na worden tentado al final te kusare di basa drumi ke kriya Hagar. So nós não bem jongens. Het is zodanig ver gekomen dat Sarah heeft besloten, weet je wat, ga maar met mijn knecht naar bed, want ik kan geen kinderen meer krijgen. Pero sin embargo, su decisión de desesperación
Terwijl Su de decisão. adversari Juist. uit wanhoop Zie, hij bele massa leeuw, eigenlijk massa den put ketawa dat hebben. heeft haar nog verder in de put gebracht dan dat ze eigenlijk al was. Pero ora ku ela perna permiti Dios was se obra de nambida. Maar toen ze God de plek hebben gegeven dat hij kon doen in hun leven wat hij wilt. In el momento exacto di Dios, no di ende, En op het juiste moment van God, niet van de mensen. Dios a obra y Sara y Abraham año yuo. God heeft zijn werk gedaan en Sarah en Abraham hebben nu een kind gekregen. Kimi que vise que sak. Wat wil ik daarmee zeggen? Nos no give up. We kunnen niet opgeven. Mas se con dura situación de musa carabon. E cos Hoe no moeilijk het kan uitzien. si nos quieren Juan Jesús 40. Als we geloven, Johannes 11:40, Nos lo mire gloria de Dios. zullen we de glorie van God zien. Carabon nos biden aan tu lo algo nos pasa ding me se doen aan Dios gloria uiteindelijk. We moeten niet vergeten dat alles wat wij doen, God glorie moet geven. Vos situación te pa doen un testimonio mayangu joske. Jouw situatie is om een getuigenis te kunnen geven Y morgen. si vos abandona e coi sin victoria, En als je dat verlaat zonder te overwinnen, como da se doen aan Dios gloria de mo situación. hoe kan je God glorie geven in jouw situatie? Se hizo mi quiero visa, arriba contesta. Laat me discrimineren door mijn Ja. telefoon te pakken. Ok. Nos humana Laira Argenis. Yes. Sim, doar hermana Bimberg, pe traducție. Oh. Yes. Ok. Dan terminos algo de massa 30. Ja, se cuete en un limit. Nou, uno de ayer a queda pendiente. Sí. Recién te viste als last. Ok. Ya no Ja. se va a ir largo. Para não estar conosco, não temos tempo mais. Bom? Correcto. Even checken mensen. Ja, Yes, sir. Daar wij noemen Argenis. Sim, temi romana. Eigenlijk, me quero compreender pergunta um tiki mais minho. Pergunta tá, ajudar-me a compreender se tá sini que ama compreender pergunta tanto. Aan de hand que persona, oh, sorry. help mij om alsjeblieft de vraag goed te kunnen begrijpen. Juist. Aan de hand que persona tava tá perdonar, vez tras vez. Aan de hand dat degene elke keer opnieuw moest vergeven. Ela perdonar anto ding e perdonamento ela Die persoon binhaya heeft een vergeven. ziekte, een dodelijke ziekte. Zit te zeker leuk om te comprender bom? Oké. Heb ik het goed begrepen als iemand, degene die de vraag heeft gesteld, heeft vergeven. En in die, al die vergevingen Ja. heeft die persoon dus een dodelijke ziekte gekregen? Ja, want er staat, maar toch heb ik nou een dodelijke ziekte van over. Waar was God dan gebleven? Juist. Vraag ik me af. Ja. Ok. Uri, pergunta, anto a situatie que nós deal com ele, anto uma situação hopi sério. Juist. Wat ik eruit begrijp is dat de situatie en de vraag een hele serieuze zaak is. Anto e cosa horta, se interessante tá a waki, te karakter de Deus de wega. Of de En, Deus de wega que não. Ja. Door deze hele situatie zien wij dat God in het spel is op dit moment. Ok, kemen. Aan de hand die tu recostan, mi ta assumi que persona aqui tu persona cristian, se la perdonar.
Aan de hand van de situatie of van de vraag kan ik uithalen dat deze persoon een christen is, want die persoon heeft het over, ik heb zo vaak vergeven. Y ahora kita manera como si fuera la que nos visa ku. En het is nu Porque la al zo, perdonar, la queda de situatie, la queda de relación. ondanks dat hij of zij heeft vergeven en in die situatie is gebleven, Como consequência, la que nos visa het een dodelijke ziekte. als consequentie heeft deze persoon dus een dodelijke ziekte. Quizás essa pessoa te mire assim, Misschien ziet die persoon dat zo, como mi não mestra queda de coque, of mi não mestra sigi aceitar coque. dat ik niet in deze relatie had moeten blijven of ik had dit niet moeten accepteren. Mi te lees un texto, Ik zal een tekst voorlezen. Juan 10:10. Johannes 10, vers 10. Bijbel de bisa el ladrón também solamente para horta, para mata e para destruir. De dief komt alleen maar om te stelen, om te doden en om kapot te maken. Yes. Ami abin panantin vida e panantine na abundância. Ik ben gekomen zodat zij leven kunnen hebben en leven in overvloed, ja. Mirumang stima quasi pergunta aqui. Mijn liefdevolle broeder of zuster die deze vraag heeft gesteld. Ten eerste moet je compreender que maleza nota bem de Deus. Ten eerste moet je begrijpen, ziekte komt niet van God. Maleza também de Satanás. Ziekte komt van de duivel. Hoor nós daarbij back voor die thema 1. Nu gaan we even terug naar thema 1. O tema 1 nós mira bom claro é sum 4:13 e ellende aqui dentro mundo de Satanás. In thema 1 zien wij dat degene die ellende in deze wereld heeft gebracht, is de duivel. Esse circo, de condição que botar no momento na aqui, bebida da destroçar, bebida física, gezondheid e bebida spiritual, da destroçar. En in deze situatie kunnen wij zien dat jouw leven, jouw gezondheid, jouw spirituele toestand kapot zijn. Kuba chega até no momento aqui, agora aqui, kuba ta bisa, onde Deus está, onde estava tata. Dat je nu kan zeggen, waar is God geweest? Of waar is God? Letterlijk is aqui, dat loop je Satanas kera lopen. Precies dit, letterlijk dit is wat de duivel heeft willen bereiken. Pa ende tire culpa riba Dios. Dat de mens de schuld geeft aan God. Ah, si bota Dios de amor, de como na tres un solución de mi vida. De como llega assim na leuku mita de condition aqui. Als je een liefdevolle God bent of was, waarom is deze situatie zo ver gekomen? Dat is wat de duivel heeft gewild. Het goede nieuws is, mijn liefdevolle broeder of zuster. Er is nog steeds hoop voor jou. Ainda tem esperança para o irmão. Er is nog steeds hoop voor jou. A reden die come te bisa ainda tem esperança para o pessoal ainda botin vida dembo. De reden waarom ik kan zeggen dat er nog steeds hoop is voor jou is omdat je nog steeds in leven bent. A reden die come te bisa ainda tem esperança para o pessoal nota per ongeluk basubir de plataforma aqui. En de reden waarom ik zeg dat er nog hoop is voor jou is omdat je niet per ongeluk op deze platform bent. Incluso se tá para meio de maleza aqui, Deus tem que preservar o nome de boek de vida eta sie. En inclusief dat als door middel van deze ziekte jouw naam in het boek des levens geschreven of mag blijven, dan elastipida? Eta sie. Dan zal hij dat doen. Kiko bomester. Wat heb je nodig? Fé. Geloof. Je moet geloven. Mulher riba cama malu casi pa muri. Een vrouw doodziek op bed. Maleza terminal. Met een terminale ziekte. Pastor adventista abay pas oración kune. Een predikant van de Adventkerk is naar haar toe gegaan om met haar te bidden.
Anto, ora que pastora Kana Drenta is sala, Toen de predikant de kamer is binnengelopen, op de zaal, essa hora que di que pastor, mi no queba boasi oração para minha sanação. ik wil niet dat je, heeft deze persoon tegen de predikant gezegd, ik wil niet dat je voor mij bidt dat ik beter mag worden. E pastor sorprendi aquela maneira, pro me caso de mi vida como te mirum hende kuta, ligt te sterven te bisami en no queba minha sanação. Deze predikant was verbaasd, want het is de eerste keer in zijn leven dat hij voor iemand kon bidden en deze persoon vraagt aan hem om niet te bidden dat ze beter mag worden. E senhora que abise pastor é único coisa que me queba vou pedir Deus para me te saki. Deze persoon heeft tegen de predikant gezegd, het enige wat ik wil dat je aan God vraagt voor mij is dit. Tu na mi força, Geef mij kracht. anto si ta bo voluntad, ku mi muri den Cristo. En als het jouw wil is dat ik sterf, dat ik in Jezus Christus mag sterven. Miruman timbianos no te comprende camina naar die Dios. Broeders en zusters, soms begrijpen wij Gods wegen niet. Bijbel de bisa de Isaías 57 ku hopi denge último dia nan Dios ta si drumi. Jesaja 57 zegt, God zal velen doen laten rusten in de einde der dagen. Paso Dios ta mira adelantaku nos of algum de nos no vai soportar e costan kutingo vai terminar denge parte final laki. Want God ziet van tevoren dat heel veel van ons niet deze moeilijke tijden zullen kunnen doorstaan. Mino ta bisa ku lobo ba yega na muri, miruman stima. Ik zeg niet dat je komt te overlijden, mijn geliefde lobo Bijbel te bisa. Maar ik neem wat de Bijbel zegt. En ik geloof in een God die wonderen doet tot de dag van vandaag. Nota existe ninguna maleza más poderoso que poder de Dios. Er is geen ziekte die machtiger is dan de macht van God. Het enige wat wij nodig hebben is geloof. Ja, we noche nos debemos een oración specialmente pe caso aqui. En vanavond zullen wij speciaal gebed uitspreken voor deze situatie. Je moet geloven, dat is wat je moet doen. Geloven, mijn geliefde broeder of zuster. Dat wilde ik delen. Dank u, broeder Argenis, bij je party. Bedankt, broeder Argenis. Brother Steven, también que sección de preguntas, ¿no? Esa que estaba tratando nos laatste pregunta para hoy noche. Dit was onze laatste vraag voor vanavond. Nos vamos a pasar de nuestra sección de oración. En nu gaan we over naar onze gedeelte voor gebed. Nos in dos roman para así oración. We hebben 2 personen die gepland staan voor gebed. Die personen dan sa king nanta. Weten deze personen wie ze zijn? Hermana Lenny, hermana Chet. Pode ser na Mike no que a even controleren. Hermana Chetty? Sí, hermana Jennifer. Sí, hermana Lenny? Sí, hermana. Bueno, estaban haciendo oración. Parte de oración romana escucha petición special de gebedslijst. Nos sin peticionan para campaña, para personas que han visitado campaña, para familia, matrimonio y ayuna. In een lugar arriva mucho meer también, of a persona. Sí, sí. Menos así, un N por arriba, para tu punto dan, antes que otro N, una oración especial para la persona.
Voy a poner pregunta. ¿Tiene para oración, Jenny? Sí, sí, chat con hermana Len. Oh, ok. Sim, me dá Ja? se oração para peticiona. Es goed. Bom, nós está bem, nós cabeça com palavra de oração romana, controlar nos mic, para nos portar reverente. Nós estamos com o chelo, o nome seja santificado. Tata Santo, Tata de amor, nós te amamos, danke para a noite que nos pode passar conjuntamente junto com o outro Senhor, em comunhão com o cubo. Nós que amamos, danke, Senhor, para a presença do Espírito Santo e danke para a maneira que você papia e toca cada de nossos corações, Senhor. Nós que pedimos, Senhor, que você não se ele a noite sobre, a se reture outra noite não, e para o resto de nossa vida também, Senhor, que você siga toca nosso coração com a palavra, não, Senhor. Ajuda-nos, Senhor, e laga com o qual nos atende a nos por guarda também de nosso coração, Senhor. Lá que o Espírito Santo por guarda esse de nos mente, assim, Senhor, que nos por usar na momento apropriado. Danke para Brother Steven e Brother Agenis, Jennifer e outro Romana, Senhor, por apresentar o programa, bendicionando grandemente de uma maneira especial. Amém. A noite, Senhor, nos dá essa oração especialmente para tur e petição de oração e o nome de tur e romano que apone no nome de chat, Senhor. Nós que pedimos que por bendicionar cada de nós para segundo a necessidade, por conhecer cada para nome e por conhecer cada para mente. Obra de mente, Senhor, e cambia na mente, assim, mente, maneira escondido, Senhor. Bendicionar de uma maneira especial e lá com cada desejo que nós temos no coração, por cumprir, segundo conforme de vosso santo e divino vontade. O mês também, Senhor, a reza tur e petição, e você sabe que conanta, e você sabe de quem de nanta também, Senhor. Nós está entregado de momento, e nós está querer, e nós está confia que abalo 13, cada petição e desejo não aqui, na final, segundo conforme de boa vontade. Danke, Senhor, que nos dá a oportunidade, que nós podemos trazer nossas petições se acabou. E se em qualquer de nós também que está reunido à noite, junto com nós que pedimos, que por bendicionar-nos e bendicionar cada petição também que nós temos nos corações, Senhor, e hala-nos mais e mais cerca vos. Perdonar-nos nos pecados, nos falta, e guia-nos, Senhor, de nos vida de agora para adelante, que nós podemos viver vida de uma relação especial para com o Senhor. Para nós por ter nosso matrimônio cubo e nós por casar cubo, Senhor, para o resto de nossa vida. Danke, Senhor, para toda a palavra que nos atende à noite e danke para a maneira que você vai quedar junto com nós, Senhor, e bendicionar-nos. Tudo isso que nós está pedindo, nós agradecidos em nome de Cristo Jesus. Amém. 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 Tata Santo, Tata de amor, nós está agradecido, nós chamamos danke para a noite aqui, Senhor. Danke para o Espírito Santo que estava meio de nós. Me pedimos, Senhor, uma bendição especial para turco a subir a noite, Senhor, tur esnanco aduna e parte a noite. E me pedimos, Senhor, para a pessoa que faz pergunta, Senhor, a voz escuta tur petição de oração também que a hora assim a noite. Me pedimos, Senhor, para bendicionar a parte de campanha aqui, Senhor, toca coração, toca alma, não, Senhor, que tem que vir na trono de graça, Senhor. O Tata Santo, me pedimos para tur e matrimônio, não, turas não que tem processo, Senhor, para divórcios, não que tem e parte não para casamento, Senhor, bendicionar cada Senhor, laga com ensinança não que nós a noite por 30 e penetrar em nossa mente e dar nossa força e poder para nós por poder em prática. Agora que nós também despedir de outro, Senhor, mas que rato que nós também dormir, Senhor, laga com o ángel ao redor está junto conosco, para proteger-nos, para livrar-nos de perigo, trazer-nos amanhã com Deus que trobe junto, assim nós possível e está mais vivo. Danke, Senhor, por escutar nossa petição de oração, em nome de Cristo Jesus. Amém. Danke, Senhor. Amém. Amém, amém, amém. Danke, Romana, por bonita oração. Me quero chamar tu, Romana, feliz a noite. Dormir duche, que é angelang por companhia e proteger você durante o dia sonho e manhã, o Deus o poder nos lo encontrar outro através de noite, riba e mesmo zoom zender aqui. Passa feliz noite. Jennifer, prometo terminar é pessoa que pode tomar contato conosco, com o Bob, com o meu Steven, para nós conseguir receber. São quase pergunta. E pergunta agora assim anonimamente.
Oh, ok. Bom. Yeah. Sim, não está bem lá para usar aqui. Bom, Romana, passo feliz.